Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik heb vandaag een aandeel wat ik ga bespreken. Dat is van een Iers bedrijf. Het werd mij aangegeven door een van de kijkers van een andere video. Die zei van, daar heb ik aandelen in. Denk ik, ga eens kijken. En het is interessant. Interessant om daar toch iets van te leren valt, denk ik. Het gaat om het aandeel Kenmare Resources en ja, wat ik al zei, een Iers bedrijf met ook een Ierse notering. We gaan even naar Financial. Nou, we zien hier in Financial de Ierse notering en dan currency in euro's. 4,98 is het. En het bedrijf is waard 546 miljoen. Dus het is niet echt extreem groot. Koers-winstverhouding 12,5, maar geen verwachting voor volgend jaar en ook geen pechratio, en dat is natuurlijk wel jammer. Dan kijken we naar het volume en dan praat je over een volume van 2400 aandelen per dag op de Ierse markt. En dat is dus extreem laag. En dat maakt even dat ik zoiets had van oké, Iers bedrijf, Ierse markt. Ik ga eens kijken of het aandeel ook nog elders is genoteerd. En wat je dan kan doen is hier invullen het bedrijfsnaam en dan zie je dat hij ook op Londen is genoteerd. Nou, Londen is veel meer de markt voor grondstofaandelen, dus daar is het interessante. Maar dan zit je wel met het Britse pond en dat is dan in pennies. 420. Dan is het bedrijf 460 miljoen pond waard en je moet dan even omrekenen in ponden. Nou, we zien een dividend van 254, maar we gaan even naar de statistieken, want we gaan kijken of daar het omzet wel interessant is. Nou, kijken we hier, volume, bijna 70.000 aandelen per dag. Ja, dat is natuurlijk al heel wat meer dan 2400 aandelen, maar nog steeds niet extreem veel, laat dat duidelijk zijn. Het is ook geen enorm bedrijf, hè, met een waarde van 460 miljoen pond. Maar dat even gezegd hebben. Kijken we naar de winstgevendheid. Het ziet er keurig uit hier qua profit margin en operating margin. Helemaal niks mis mee. Return on assets is vrij laag. Return on equity is ook vrij laag. Ja, dat is vaak bij grondstofbedrijven. Helaas is er geen bericht over de short positie. We zien wel dat 54% is in handen bij institutionele beleggers. Gaan we zo even naar kijken. De omzet 305 miljoen pond. En er is een enorme groei van de omzet. De winst. Kijken we naar de omzet, dan is die ook groot, 52% gegroeid. Er is 130 miljoen pond aan schulden en 56 miljoen in kas. Er is een operating cashflow die positief is, maar na belastingen is die 30 miljoen in de min. Dat is natuurlijk wel slordig, want dan zou je over 2 jaar zou de kas leeg kunnen zijn. Dus dat is eventjes toch iets om op te letten. We gaan even kijken naar de houders. En ja, dan heb je het nadeel van die Engelse notering, dat je dat niet ziet wie het zijn. Dus dat is even, althans hier in Financial. Dus dat is even heel jammer. Kijken we naar de analisten, dan zien we dat ook niet gevolgd wordt. Ja, hier bij de revenue wel, 5 analisten. Het is allemaal niet veel, maar het is ook geen groot bedrijf. Dus dat is eventjes ook van belang. En dus ja, hou daar rekening mee met dit bedrijf dat die gegevens natuurlijk niet compleet zijn. Dus ik zou bij dit bedrijf, als je het interessant gaat vinden, dit bedrijf, zou ik zeker gaan zoeken naar de jaarcijfers en dat lezen. En kijken of ze ook halfjaar of eventueel kwartaalcijfers hebben. Dus dat zou wat mij betreft wel belangrijk zijn om daarnaar te kijken. Nou, gaan we kijken. We hebben 1500 mensen in dienst. Kenmare Resources. Even kijken of ze nog wat allowable cookies. Investors. Ben hier nog niet geweest, dat zie je. Even zien of daar nog wat staat. Ja, ze hebben hier wel wat dingetjes staan. Halfjaar rapport. Dus dat zou ik dan zeker even lezen als ik jou was, als je het bedrijf interessant vindt. Gaan we terug en gaan we naar de chart. Dan wil ik even naar de max, want die is interessant. Die had ik al wel gezien. Moet je toch eens kijken hoe dit aandeel gedaald is. Van 12.500 terug naar 420. Dat is
Gigantisch. En dat is niet één keer, maar dat is twee keer gebeurd. Dus hier en hier de zo'n daling geweest. Dus dat is dramatisch. 2000 is het blijkbaar naar de beurs gegaan. Goed gestegen en mensen flink wat winst kunnen maken, maar alles ging verloren. Vervolgens weer een stijging en dan eigenlijk nog weer ook weer een top die nog weer hoger was. Maar daardoor kreeg je eigenlijk ook weer een dubbele top. Hier een top en daar een top. En vervolgens was het gewoon over en uit. En als we dan kijken naar de laatste 2 jaar. Want je ziet de laatste 6 jaar is het al heel slecht. Ga ik even naar de laatste 2 jaar. Dan zie je dat er een stijging is geweest. Maar als je dan kijkt naar de max. Het lijkt nu de stijging enorm. Maar dat is dit stukje. Laat het duidelijk zijn. Hè? Kijken we dus naar 2 jaar. Dan zie je dat eigenlijk afgelopen jaar, dan kan dus naar 1 jaar zelfs gaan. Ja, dan zie je een fantastische stijging. Maar vanaf ongeveer april niks meer. Hè? Dus weer een dooie boel. MA9 staat onder de MA50. Is neerwaarts gericht. Dit is niet het moment om hier enthousiast over te worden. Maar je ziet wel, zou dit aandeel ooit nog weer teruggaan naar de koersen van voorheen, ja, dan is het gigantisch. Maar de vraag is waarom het zo gedaald is in de tijd, dat weet ik niet. Maar het is wel interessant om daarnaar te zoeken, om te kijken of er ooit een kans is dat het aandeel teruggaat naar de oude glorie. Want dat kan natuurlijk, maar ja, realiseer je op het moment dat daar iets is gebeurd en er is iets mislukt en het is definitief over, ja, dan is er natuurlijk ook geen schijn van kans dat het teruggaat naar de oude glorie. Dus het is niet gezegd dat die koers van voorheen ooit nog weer bereikt gaat worden. Dus dat moet je even weten. Kijk je dus nu naar de korte termijn, dan zeg ik van nou, je hoeft geen haast te hebben. Ik zie niks, geen omzetverhoging, alles daalt. Dus nee, dit is nu een dalende trend sinds april. En misschien mei als je zegt van ja, vanaf de top gezien. Eigenlijk een dalend trendkanaal. Dalende MA9, MA50. Koers, ja, er zit een steuntje hier op 400 en wat zal het zijn? 408 zit een steuntje. Maar ja, hier word ik niet warm van wat ik hier nu zie voor de aankomende tijd. Op de lange termijn kan dit een interessant aandeel zijn. Het is een grondstoffenaandeel, kunnen we er eventjes naar kijken. Het zit in basic materials. Dus in die zin is het nu wel het moment voor dit bedrijf. Maar ja, de beleggers zien dat nog niet. En daar heb je toch mee te maken als belegger. Dus vandaar dat het misschien niet een tactisch handige zet is om nu de aandelen te kopen. Maar ik zou hem in de gaten houden als ik jou was. Het kan gaan veranderen. Als toch beleggers ineens zeggen van hey, wacht even, die grondstofaandelen, het is het moment. Dit zou wel eens leuk kunnen worden. Dan zou ook dit aandeel misschien wel weer wat aandacht kunnen krijgen. Dus hou hem op je lijstje van, hey, nader bekijken, in de gaten houden wanneer beleggers wakker worden en dan inzetten. Dat zou mijn idee daarover zijn. Nou is het zo, deze video is geen beleggingsadvies. Je moet je eigen onderzoek doen, je neemt je eigen besluit of je hier iets mee gaat doen. Ik heb deze aandelen niet. Ik ben ook nog niet van plan om ze te kopen vanwege wat ik net heb gezegd. Maar in de toekomst sluit ik niks uit. Want als dit omhoog gaat, dan kan het best interessant zijn. Wat ik jammer vind van dit bedrijf, is dat dus heel veel gegevens niet op jouw financial hoe staan. Dus zou ik elders moeten gaan zoeken of ik dat kan vinden. En dat zal jij dan ook moeten doen. Wat is de short positie? Is er een short positie? Hoe groot is die? Wat zijn de kansen van dit bedrijf? Jaarverslag eens eventjes goed bekijken. Dus dat zijn allemaal dingen die je dan moet doen. Vandaar dat ik zeg van dit is geen beleggingsadvies. Maar ik wil je wel graag wijzen op zo'n aandeel. Het is potentieel heel interessant. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Als je op dat blauwe belletje drukt, krijg je notificatie. Heb je opmerkingen, aanvullingen over dit bedrijf? Zet ze hieronder. Vragen, kan ook. Die hoef ik niet te beantwoorden. Ook andere kijkers, misschien jij, kan een vraag van een ander ook beantwoorden. Hè? Dus laten we elkaar daarin ondersteunen en kijken of we meer kunnen weten over dit aandeel. Ja, en dan misschien ook alert zijn op het feit van dat het een keertje interessant gaat worden. Maar vooral die MA50, die bocht die je ziet in de grafiek, die is toch wel frappant. En dat moet echt wel
keren wil dit interessant gaan worden. Ik dank je wel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.